Het waar hield een wat wisselvallig karakter en er waren pittige buien van de morgen actief. Maar even later kwam de zin er ik mee bij, kreeg de chef van de middag bij mij in Haas. En ik wou hem even zien letten naar die prachtige wolkenpartijen. Het begon van de morgen om 1:06 met deze bewolking in het zuiden zuidwesten van de provincie. Bij mij uit Haas was schoon. Hele donkere lucht en in het zuidwesten ruimde het dan ik flinke buien. Maar even letter, maar die loft ik even wat skinner en dan kreeg je weer prachtige wolkenpartijen te zien. En daarna kwam de brede opklarings, zoals je bij mij van de middag aan het begin van de middag. Ja, en de komende dagen blijven wisselvallig. Wat we krijgen een protte wetter, denk ik, van sneeuw op sneeuw. Ik zet het op mijn richtje. Joen en vannacht flinke opklarings. En de wind valt haast op voor de toch temperaturen tussen de 1 en de 3 graden. En dat betekent op een soort plekken vroegstående groen. In de kustgebieden 4 op 5 graden. En de wind zuidwest. En die zal zwak of matig wezen. Maar letter in het watergebied alweer krachtig. Vandaar die kracht 6 in beeld. Morgen dag. Dus even ruim of lichte ruim, maar in de middag wordt het droog en krijgen we de zinnen ik nog even te zien. Temperaturen over 12 graden. De wind eerst ont zuideest en die is matig ont vrij krachtig. Terug naar het waar op sneeuw. We beginnen nog met droog waar en dan heb ik het door het fruitsjoch. Maar in de middag, of letter in de middag, het ruimwetter. En van sneeuw op sneeuw valt er een protte ruimwetter, maar komt er een hudde ontstwarme gemeente steen, alvast een waarschuwing van de wettersporter. En sneeuw nu daar is aan 12 graden. S'nachts aan 13 graden, eerst ruim, in de middag droge waar. En op maandag, de zinnen er even bij, een buikje misschien en een temperatuur om er bij de 15 graden heen. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het waarsje.